Veulen stond dinsdag op zijn kop. Niet alleen trok de optocht door het dorp, ook vierde jeugdcarnavalsvereniging van het Dartele Veulen haar 4x11-jarig bestaan.
Jeugdprins, jubileum jeugdprins bij het Dartele Veulen. Wie ben je? Ik ben Thijs Jansen. Ik ben dit jaar was ik jeugdprins. Mijn hobby's zien, ik zit voetbal, ik ben keeper bij Leunen in de D2 en ik zit ook nog op scouting. En de jeugdprinses, wie ben jij? Ja, ik ben Hilde Tussen. Ja, mijn hobby is paardrijden. En dat doe je hier in het Veulen? Nee, in kastrijden. In Kastrijk, dit jaar jeugdprinses. Ja. En jullie bestaan altijd uit z'n drie, hè? Je hebt een jeugdprinses, een jeugdprins en een nar. Wie is de nar? Ik ben ja, ik ben Milou Timmermans. Mijn hobby is hier voetballen en scouting. Ik zit bij voetbal in de D3 van FC Leunen. Nou, hebben jullie net de optocht gehad, hoe was dat? Ja, ik vond het wel leuk, maar ik weet niet wat die anderen ervan vonden. Dan gaan we vragen, wat vond jij ervan? Ja, ik vond het ook keileuk. Er waren ook keiveel groepen die meededen. En wat is er zo bijzonder aan om jeugdprinses te zijn in een jubileumjaar? Nou ja, meer met de receptie kreeg je ook keiveel medailles. En er kwamen ook keiveel verschillende dorpen opdagen. Ja, ik vond het ook superleuk. En ja, ook ja, de receptie van 4x11. Ja, er kwamen superveel mensen en ja, veel cadeaus gekregen en veel medailles. Dus ja, dat was wel leuk. Wat maakt de carnaval in het Veulen bijzonder? Nou, vooral omdat er heel veel gefeest wordt. Ik vind het ook, ja, het is heel gezellig. En het is ook leuk omdat mijn vader was de eerste jeugdprins en ik ben de verstigste. Ja, ze hosten altijd heel veel in de zaal. En gisteren was het ook dat we konden eten in de zaal. En er komt ook altijd een boerenprietspaard. Leuk. En voor jou? Ja, iedereen kent elkaar en we hossen en dansen met z'n allen, iedereen met. En ja, het is gewoon leuk, iedereen doet met elkaar. En mag ik nog jullie lijfspreuk of hebben jullie die niet? Inmiddels als trio van 4x11 gaat deze carnaval vanzelf. Allah! Achter ons.